Bij de NMO kunt u nu kijken naar een programma over de oorlog in Tsjetsjenië. This is not the first war Russia leads against Chechnya. The wars started very long time ago when Russian expansion came to the borders with Chechnya. And since that time, each Chechen generation had to fight for their freedom and just simple for their existence, trying to avoid extermination and assimilation. Душевное состояние очень плохое. Все больные, дети болят, сердечные припадки бывают. Целый день в очереди стоишь, думаешь, там кусок что-нибудь возьмешь из гуманитарной помощи. Женщины друг другу дерутся. Не знаю, душевное состояние очень плохое. Мое внутреннее состояние подавлено, как и всех беженцев, которые здесь находятся. Потому что на постсоветском пространстве в странах СНГ слишком сильно влияние России. И мы здесь, беженцы, не чувствуем себя в безопасности. Лично я сегодня не чувствую себя в безопасности. Со мной-то ладно, у меня растут дети. Я их хочу сохранить, ихние души. Если бы не они, то я сюда не приехал бы. Я бы там умер бы или внес бы какой-то вклад, вот именно, чтобы Россия оставила нас в покое. Я бы сегодня защищал бы свою Чечню от российских агрессоров. This last war is the most horrible war we ever had with Russia. And the forms of this war took the form of genocide, the scale of destruction and killing of civilians. You can see this is not a conventional war against Chechen army or Chechen fighters. This is a war against population whose first aim to exterminate population as much as possible, or to turn them into the refugees. Actually, 60-70% of Chechen population now is forced to go as refugees. Tsjetsjenen zijn een van de inheemse volkeren van de Noordelijke Kaukasus. Dat wil zeggen dat ze er vele duizenden jaren wonen. En wij weten niet van de bevolking die daarvoor al zat. Dus dat zijn echt de bewoners die daar tenminste 8000 jaar al in de bergen wonen. Vanaf de 18e eeuw zie je dat het Russische Rijk naar het zuiden trekt en de Kaukasus raakt. En dan heeft zich daar een cultuur gevormd, een zeer oude cultuur van zeer veel Kaukasische volken, waarvan de Tsjetsjenen er maar één was. Het Russische Rijk wilde de Kaukasus beheersen en is in eind 18e eeuw daarvoor oorlogen begonnen. En die oorlogen, in zekere zin zou je kunnen zeggen dat die tot op vandaag voortduren. Je zou deze oorlog kunnen zien als een voortzetting van de pogingen van Rusland om de Noordelijke Kaukasus te domineren. En de Tsjetsjenen zijn dan het laatste volk dat in feite nog weerstand biedt tegen de Russische overheersing. Je ziet dat een aantal andere volken die dat gedaan hebben in de vorige eeuw al geheel zijn uitgeroeid geworden, of voor grote delen het Russische Rijk uitgebonjourd zijn op zeer gewelddadige wijze. Je ziet dat andere volkeren een minderheid geworden zijn in een omgeving. En de enige die nog echt tamelijk compact in een gebied in de Noordelijke Kaukasus wonen zijn de Tsjetsjenen. En dat zijn ook de enigen die nog echt een onvervalst vrijheidsideaal tegen Russische overheersing hebben. Aslanbek Abdullah-Kadiev is buitengewoon en gevolmachtigd ambassadeur van de Tsjetsjeense Republiek. Hij zetelt in Den Haag bij het UNPO, een organisatie van volken die niet zijn vertegenwoordigd bij de Verenigde Naties. There are many reasons for them trying to occupy Chechnya, but first of all, this is an imperialistic policy, which was started. This policy was started by Tsars. It was continued by communist leadership,
And we thought that when in Russia came so-called democracy, that it will come end. The time of colonial wars are finished, we thought. Het belangrijkst, volgens mij, is eenvoudigweg de wens te heersen over het territorium van de Russische Federatie. En dat is de wens van het Kremlin, van het Russische leiderschap. En de Tsjetsjenen, en met name de Tsjetsjenen in de bergen, in het zuiden, in de dorpen, die willen zichzelf besturen. Het is volgens mij een tamelijk klassieke koloniale of overheersingsoorlog. En er komen dan natuurlijk daaronder zitten natuurlijk allemaal, of daarvoor zou je kunnen zeggen, zitten er allemaal kleinere redenen van tijdelijke aard. Zoals bijvoorbeeld beheersing van de oliestromen, van de olie die de komende jaren in de Kaspische Zee geëxploiteerd zal gaan worden. But this is not exactly a colonial war too, because they started this war for the internal situation inside of Moscow and political circles. I will give you two premises when the war started. The war started exactly when the Americans started investigation about billions of dollars which were illegally transferred from Moscow to Western banks. And it was a big scandal in the West and inside of Russia. And into this transfers, it was allegation, it was involved so-called family, the Yeltsin family and the circle. And the other thing is that these oligarchs, which are now in the power, make billions when Mr. Yeltsin was president. And just in 3-4 years, that oligarchs made billions of dollars of them. And they knew that if there will be change of power, that people can end in prison. So they decided to bring a colonel of KGB, Mr. Putin. Nobody knew about him, nothing. They just brought him, appointed first as a prime minister, then acting president, and they started this war, just he to be elected as a president. Naar verluidt zijn er door de oorlog ruim 200.000 mensen op de vlucht geslagen naar de naburige republieken Ingusjetië en Dagestan. Een kleiner aantal mensen is gevlucht naar Georgië. De vluchtweg naar Georgië is een kronkelig pad langs berghellingen van soms meer dan 4000 meter hoog. Dit zijn beelden van het dorp Duisi in het oosten van Georgië. Leila Manieva is een van de vele vluchtelingen. Когда я жила в Чечне, я на жизнь не жаловалась. Я была среди своих людей, среди своих отцов, среди своих матерей, среди своих братьев. Теперь не знаю, что с ними произошло. Что сказать? Работала себе, на хлеб зарабатывала. Жизнь была отличная, ни на что не жаловалась. De vluchtelingen zijn onder andere gehuisvest in dit gebouw. Kadiev Pasha leeft samen met zijn vrouw en kinderen in dit kamertje. Я в Чечне до войны работал заместителем министра строительства и непосредственно находился уже в Грозном. Но когда полностью блокировали все села, в том числе и мое родное село, я решил вывести детей. С какого села? Села Цацанюрт называется. Describe to me how you escaped from Chechnya. 15 сентября начало бомбить в Дагестане, в границу Ингелюрта. Потом 2 дня потерпели, думали, утихнет все. Самолеты бомбили? Самолеты бомбили, танковые снаряды были. Короче, возле нас 2 дома, крыша с них понесло, дети испугались, кричали, плакали. Потом не знали, куда деться. Мы в Грозный уехали. Думали, в Грозном все утишится.